Juster is in Dokkum een nij koor uiteenzet. Ik weet net dat ze deze muziek ook jongen zullen, maar het koor jit de Mantelzangers. En dat is een koor speciaal voor mensen met dementie en haar mantelzorgers. Adriana Westra van Stichting Glimlach in Actie is hier in de studio om daar wat meer over te vertellen. Goedemiddag. Goedemiddag. Juster weer dus de start van dit bijzondere koor. Hoe ging dat? Het was ontzettend leuk. We wisten natuurlijk niet wie daar precies op af zouden komen. We hadden wel wat aanmeldingen. Maar ja, je weet niet, zijn er spontane inlopers? Nou, die waren er gelukkig wel. En we hebben gewoon heerlijk gezongen. Ja, iedereen was enthousiast. We hadden er een pianist bij. Nou, dat doet het ook altijd meteen. Ja. Goed, dan is er meteen een bepaald sfeertje. En we hebben gewoon lekker liedjes gezongen van vroeger, van de radio. En hoeveel mensen winnen er ongeveer? We zijn begonnen met een stuk of 10, 11. Daar zaten ook vrijwilligers bij. Dus daarom is het ook heel fijn dat ik hier nu zit. Want dan kunnen we nog meer mensen oproepen van kom alsjeblieft. Want dit is ontzettend leuk en het is ontzettend gezellig. En waarom ben je nou met deze mantelzangers begonnen? Wat is het doel ervan? Het is vooral voor de mensen met dementie en hun mantelzorger om een stukje ontspanning te brengen. Want we horen wel eens het een en ander zo op de radio of televisie. Het is niet altijd gemakkelijk. Mensen met dementie blijven vaak heel lang thuis. Omdat er geen plek is. Of omdat toch ook de mantelzorger vindt van ja, maar ik moet voor hem of haar blijven zorgen. Totdat het uiteindelijk niet meer kan. Maar er is ook een heleboel stress. Want degene met dementie vraagt 100 keer hetzelfde. Of loopt steeds achter je aan. Of wil eruit. Of blijft juist zitten. En daar is best wel... Nou, zijn we soms wel eens momenten... ik sprak gisteren ook nog even met een mevrouw. En die zei ook van ja... soms heb ik ook wel eens dat ik denk van... En dan moet je rustig blijven. Want je partner... die weet niet dat hij het nog een keer vraagt. En dan is juist dit is iets positiefs. Dit is ontspanning. Hier mag je jezelf zijn. Hier is er geen stress van ik moet zorgen voor of ik moet denken om. Dit is alleen maar, we zijn gezellig bij elkaar. En muziek had ook een positief effect op mensen met dementie. Absoluut. En hoe zit dat correct? Het heeft met je brein te maken. Erik Schedders zal daar ongetwijfeld een hele lezing over kunnen geven. De professor, ja. Maar het is zo, het heeft bepaalde verbindingen in de hersenen. Dat is anders dan wanneer je praat. Bij muziek worden er meer verbindingen gemaakt. En muziek zet ook letterlijk in beweging. Ik merk het in mijn dagelijkse praktijk. Ik werk ook met mensen met dementie. Als ik iets met muziek doe, ook al is iemand heel ver in het proces, het doet altijd nog iets. Je ziet altijd nog weer vingers trillen of bewegen. Of een hoofd dat even meebeweegt. Of iemand die al een half jaar niet heeft gesproken, zingt ineens mee. Want op een of andere manier gaat er een knop om. Ja. Dan herkennen ze toch wat een verscan. In ieder geval staan ze dat positief. Ja, er is iets van herkenning. Ja. Soms roept het ook herinneringen op. Het kan een negatief gedrag of moeilijk begrijpbaar gedrag, kan het ook ombuigen naar positieve gedrag. Het stresshormoon, cortisol in de hersenen, dat niveau gaat naar beneden. Je ervaart een stukje geluk, een stukje welbevinden. En het is een heel scala van dingen wat allemaal positief is. Ja. En waar en hoe vaak zullen je bij elkaar komen met de mantelzangers? Elke vrijdag van 3 tot 4. En is in de Waadwend in Dokkum. En het is een samenwerkingsproject met Stichting Ik Ben Wil. En die timmert ook flink aan de weg in deze regio. En die heeft daar Wils Huiskamer. En vanuit Wils Huiskamer hebben we dit koor in het leven geroepen. En als mensen nou denken van, goh, dit is echt wat voor mij, hè, als mantelzorger, of ik kom met mijn partner of mijn orenpersonen, waar kunnen ze dan meer informatie krijgen? Op de website stichtingglimlachinactie.nl. En daar kunnen ze alle informatie daar wel op vinden. En is het nou de bedoeling dat het altijd mij inkomst die ik dementie had, of kies ik gewoon als mantelzorger alleen gekomen bij de leaks? Nou, het is het mooiste als daar die combinatie is.
Het kan zelfs nog eens een keer zo zijn dat een mantelzorger zegt, maar dat bedenk ik nu op dit moment eigenlijk. Als een mantelzorger zegt van goh, ik heb even een uurtje voor mezelf nodig. Wij hebben wel vrijwilligers die mensen bij kunnen staan. Er komen ook, is de bedoeling, ook wat bewoners uit de Waadwente zelf. Die hebben niet altijd iemand die mee kan. Dus daar hebben we ook vrijwilligers voor. Maar het is natuurlijk het leukste. En dat zullen ze ook ontdekken. Laat ze gewoon komen. Laat ze gewoon komen met z'n tweeën. Want dan heb je even dat positieve moment met z'n tweeën. En bovendien, je hebt lotgenoten. Ja. Dus je weet van elkaar van, hey, die zit in hetzelfde schuitje. Je kunt ook eens met elkaar praten. Met elkaar praten en in alle gevallen lekker Mijlkos jongen. Ja. Tiegetank, Adriana Westra en een heel soort succes. Maar het koor De Mantelzangers. Dankjewel.